De laatste maanden ben ik bezig met de Engelse vertaling van mijn handboek Teamcoaching, de ontwikkelcirkel, of in de nieuwe cover, dezelfde inhoud. Nu, die term, de ontwikkelcirkel, hoe vertaal je dat? Developmental circle of development-oriented circle, maar dat klinkt niet zo goed in het Engels. Heeft een andere connotatie. En zo kwam ik op de term collaborative circle. En een beetje naar analogie van de collaborative practices uit het sociaal constructionisme. Ik heb dadelijk gegoogeld natuurlijk om te zien of dat de term al ergens gebruikt wordt. En inderdaad, het bestaat al. Het is de titel van een boek van een zekere Michael Farrell, die een studie gedaan heeft over groepen die innoveren binnen hun vakgebied. En Michael Farrell is een professor in de sociologie. Ik heb dat boek grondig gelezen om na te gaan wat de gelijkenissen en de verschillen zijn met mijn idee over de ontwikkelcirkel. Nu, als we het hebben over de groepen die innoveren binnen hun vakgebied, bijvoorbeeld de impressionisten als voorbeeld, dan zijn daar een aantal kenmerken opvallend aan. En die heeft Farrell heel mooi in beeld gebracht. Hier bij de impressionisten zal ik als voorbeeld geven, maar ook de groep rond Freud, de feministen, heeft hij in kaart gebracht. Maar je kunt ook denken aan groepen rond Bateson in de jaren 70. Aan gelijk welke groep die innoverend werd, heeft dezelfde kenmerken. Een eerste kenmerk is dat de mensen die in die groep zitten vrij kritisch zijn ten aanzien van bestaande praktijken. Ze zijn eigenlijk op zoek naar iets anders. Hun gevoel zegt dat ze iets willen brengen. Een tweede kenmerk is dat ze dan eigenlijk ook wel durven gaan innoveren. Ze gaan op weg als groep om te zoeken wat hebben ze precies te brengen binnen hun vakgebied aan innovatie, aan nieuwe elementen. Een derde is, en dat is een heel belangrijk gegeven, dat ze jarenlang, volgens Farrell, een cyclus van 10 à 15 jaar samenwerken om het te vinden, om de innovatie te concretiseren in concrete patronen. Een vierde kenmerk is dat de groep functioneert als een soort vriendengroep, een soort familie. Ze durven elkaar challengen, ze geven feedback, ze durven in conflict gaan met elkaar, ze durven experimenteren. Een echte familiegroep die elkaar nodig heeft om die moeilijke kwesties te gaan. En de laatste kenmerk is dat die groep, dankzij die groep, de individuen dan individueren. Denk maar aan de impressionisten, Monet, Manet, Renoir, Gauguin, Cézanne, Degas, allemaal heel gekende namen geworden die elk hun eigen stijl hadden, maar toch dankzij die groep, de impressionisten, hebben kunnen hun eigen weg gaan. Als ik dan dus denk aan de gelijkenis met de ontwikkelcirkel, dan denk ik dat wij in teams, in organisaties, daar iets mee kunnen doen. Want de kracht van de collaborative circle is eigenlijk dat je een team verbindt tot een hoger doel. Het is een innovatie binnen het vakgebied. En eigenlijk kun je nagaan of je team, die misschien wel resultaatgericht is of high performance nastreeft, of dat zij ook niet kunnen gaan zich verbinden met hun eigen vakgebied, met het grotere geheel waar dat ze deel van uitmaken. En dat is eigenlijk toepasbaar op elk vakgebied. Het hoger doel werd verbindend. Dat is de belangrijkste les van die collaborative circle. Een andere toepassing zijn de solo-ondernemers. Dat denk ik aan mezelf. Wij zijn als solo-ondernemer heel vaak vanuit onze passie en vanuit onze talenten bezig, maar we zijn heel erg alleen bezig. We willen iets nieuws brengen aan de maatschappij, aan de wereld. En we hebben daar geen netwerk rond. Dus kijk, wie is je vriendengroep? Wie is je familie of je virtueel netwerk? Waar dat je kunt samen je kwesten doen. Op zoek gaan wat precies je te brengen hebt aan dat grotere geheel. Hoe dat je binnen je vakgebied innoverend werd vanuit een kritische ingesteldheid. En dat kun je dan gaan concretiseren in je onderneming. Wie is je vriendengroep die je durft challengen, waar dat je zelf toetst, meer dan een intervisie te doen, durven innoveren binnen je vakgebied? Met de ontwikkelcirkel wil ik dan echt ook gaan kijken hoe dat we vooral mensen kunnen individueel verbinden. Dat is een absoluut eerste kenmerk, de individuen maximaal tot hun recht laten komen. En dat is verschillend van de groepsdynamica die, om nu weer het voorbeeld te geven van de impressionisten, in die Parijse cafés ging het er wel heel heftig aan toe. Er was een charismatisch leider, er werden mensen wel een beetje gepest, er waren conflicten, er waren grensgevallen. En die groepsdynamica hoeft niet. Mijn benadering van de ontwikkelcirkel is elk individu te beluisteren, te coachen en een kans te geven zichzelf volledig te uiten en zich te verbinden met een innovatie binnen hun eigen vakgebied. Dat is
een eerste kenmerk, inclusiviteit. En het tweede kenmerk van de ontwikkelcirkel is die gelaagdheid en dus dat hoger doel te pakken. In dit geval van de collaborative circles is dat de innovatie in het vakgebied, maar dat kan bijvoorbeeld ook de ontwikkeling van de organisatie zijn of de ontwikkeling in de samenleving zijn. Dus daarin die twee kenmerken, inclusiviteit en het hoger doel, zijn typische eigenschappen van de ontwikkelcirkel die dus ook in die collaborative circles terug te vinden zijn. Daar ga ik helemaal voor om groepen, teams op die manier te gaan faciliteren.